De Limburgse streekproducenten hebben de kans gegrepen om mee te liften op Michelin. En zij staan hier al die dagen op de BBB horecabeurs om zich te presenteren. Na een lange voorbereiding is het nu zover wat het Michelin-evenement betreft. Met nu als, niet als toetje, maar als voorgerecht zou ik maar zeggen, de zondagmiddag met de streekproducten. Want dat was voor de provincie belangrijk om dat te combineren. Ja, iedereen kent in Nederland natuurlijk Limburg, hè, ook culinair. Maar wij vinden dat we dat toch altijd iets extra moeten benadrukken. We hebben natuurlijk prachtige leveranciers door heel Limburg die lokale producten hebben. En die kunnen we hier vandaag laten zien. En iedereen die geïnteresseerd is in culinariteit. En volgens mij is vandaag het goede moment om dat te doen. Gaat het goed met de Limburgse streekproducten? Ik heb altijd begrepen dat het product is niet zozeer het probleem, maar om het goed aan de man te krijgen met de hele distributie en zo. Ja, dat klopt. Logistiek is natuurlijk echt het heetste hangijzer. Dus we zijn nu bezig sinds 2021 om mensen om ons heen te verzamelen die ons daarin verder kunnen brengen. En as we speak, dit jaar hebben we nu echt voor het eerst dat we dadelijk een klein assortiment kunnen tonen. Wat ook echt bij de groothandel ligt. En dat gaan we aankomende dinsdag hebben we onze bijeenkomst hier en daar gaan we dat ook presenteren. Ja, jullie gemeente is ook bij dit initiatief betrokken. Wat is het belang voor jullie? Nou, ik denk dat het belang is, niet alleen voor de gemeente, maar voor de regio, dat we meedoen in het verhaal. En het feit dat we Michelin naar deze regio hebben kunnen halen, wil zeggen dat wij grote waarde hechten eigenlijk aan het culinair verhaal van deze regio. En op die manier moeten we op de kaart komen. En de link met de streekproducten? Ja, dat is natuurlijk een geweldige. Daar hadden we in eerste instantie nog niet aan gedacht. En Michelin is normaal een veel groter verhaal, maar toen het kon te linken met het Cita Slow en het streekproductenverhaal, ja, toen zijn we natuurlijk ingestapt. Dat is IJsmargraat, de Gulpen Wittem natuurlijk. En dan zien we natuurlijk iets groeien. De streekproducten, de stroop, de honing, de jams, noem maar op allemaal. Ja, dat is een geweldig verhaal dan. Alleen al voor die imago dan? Ja, dat vind ik ook. Ja. En meedoen. Laten we deze regio nou op de kaart zetten als een culinaire regio waar mensen naartoe komen om dat te proeven wat het eigen landschap kan brengen. Ja. Beetje Toscane zo. Hè? Ja, dat is een beetje groot, maar het Heuvelland heeft ook van alles te bieden natuurlijk. Ja, de Limburgse wijn wordt hier ook volop gepromoot. En wat is het idee daarachter? Ja, wij staan hier dit jaar voor de eerste keer samen met de Verenigde Limburgse Wijnbouwers. En wij zijn van de BOB Mergeland, dus alle Zuid-Limburgse wijnboeren die staan hier. Ja, om zeg maar promotie te maken. Ja, dat klopt inderdaad. Je ziet een hele mooie promotie, nieuwe uitingen die we hebben. En hier zie je alle wijnboeren vertegenwoordigd. Ja. En voor de komende 3 jaar willen wij dit hier organiseren. Jullie hadden zoiets, nou Michelin komt, dan gaan wij ook uitpakken. Ja, dat klopt. Ik denk dat de gastronomie en het Bourgondische mooi 1 op 1 met elkaar kan doorlopen. En dat de Limburgse wijnboeren daar steeds meer een prominente rol in nemen. En ja, dat zie je ook natuurlijk aan alle toeristen die bij ons komen, die onze wijnen willen proeven. En het gastronomisch publiek dat gaat komen, dus hier moeten wij zeker staan. Ja. En gaat het goed met de Limburgse wijn? Dit jaar was het natuurlijk qua weer een beetje... Nee, dat klopt. De afgelopen jaren zie je echt een groei, een aantal wijnboeren, nieuwe jonge ondernemers die zijn gestart. Maar ook de gedegen wijnbedrijven die een hele mooie assortiment hebben gecreëerd. Alleen afgelopen jaar door de flinke vorstschade in het voorjaar en het wisselvallige groei- en bloeiseizoen van afgelopen jaar heeft de Limburgse wijnbouw flinke klappen gekregen.